Welkom bij BM Talk. In de nieuwe serie wekelijkse online talkshows van BM confronteer ik mijn gasten dit jaar met een aantal stellingen. Vandaag leg ik die voor aan Jurgen van den Bedag, radiopresentator van Villa VDB. Jurgen, welkom. Hallo. De Jeroen Pauw van de radio, dat heeft Jan Slachter goed gezien. Ja, wat moet je daarmee? Ja, ik heb het ook gelezen. Kijk, dat lijkt me overdreven. Voor Jeroen Pauw. Dat slaat helemaal nergens op. Overigens heb Jeroen Pauw heel hoog zitten. Dus in die zin ben ik zeer... Is het een mooi compliment? Beschouw ik het maar als een compliment. Ik denk dat ik wel een beetje snap wat hij bedoelt. Want wat ik vond erg goed van Jeroen Pauw is dat hij... Als je vergelijkt met een gereedschapkist, hij heeft een gereedschapkist en daar kan hij meerdere gereedschapsstukken uithalen. Dus hij kan makkelijk schakelen tussen gewoon een leuk gesprek, een mooi gesprek. En hij kan ook af en toe schakelen naar gewoon echt een stevig journalistiek gesprek. Ja. Ik beheers ook een beetje van alles wat. Ik vind dat ik niet in zijn buurt kom. Dus in die zin vind ik het compliment hartstikke leuk. Maar ik hou ook heel erg van de houding van serieus waar het moet en los waar het kan. En als dat dan de vergelijking is, dan klopt het misschien wel een beetje. Ja. Er is ook wel eens een andere vergelijking gemaakt. Ik heb een keer een interview gegeven in het AD. En toen zei die man, die had zich verdiept in mijn relatiecarrière. En die zei, jij, je bent Jeroen Pauw van de radio. Ik hoop maar dat Jan dat niet bedoeld heeft. Toen Jeroen had verteld hoeveel vrouwen die voorbij had zien komen. Ja. Nou, dat leek me ook een beetje overdreven in mijn geval. Nou, oké. Dus die vergelijking bedoelde Jan niet. Nee, dat denk ik ook niet. Nee. Ik had eigenlijk eerder bij Omroep Max aan de slag moeten gaan. Heb ik dat zelf gezegd? Nee, dat is een stelling die ik jou niet voorleg. Oké, ik dacht wel. Ja. Nou, ik vond het grappig, want Omroep Max heeft een eigen blad en ook een ledenblad. En daar werd ik geïnterviewd door Jan Slachter. En toen zei hij zoiets van dat ik eigenlijk al een beetje het Max-geluid bij de NOS was. En toen ging ik daar even over nadenken. Toen dacht ik, nou ja, daar zit misschien wel wat in. Kijk, eindredacteur van de NOS die hier nu naar kijken, dus eindredacteuren die bij mijn programma zaten, 's ochtends, die zullen dat ook wel een beetje herkennen. Dat ik altijd wel... Ik maakte wel eens de grap, bijvoorbeeld ook toen ik wegging, toen dat bekend werd. Toen zei ik van, heel veel bepaalde buitenland onderwerpen. Ik zei, buitenland bestaat bij Max niet. Want ja, hooguit Benidorm voor wat, voor wat mensen, senioren in bonus. Dat is natuurlijk een beetje met een knipoog. Maar ik denk wel dat ik een goed gevoel heb voor wat mensen graag willen horen in dit geval. Voor de radio, dat ik de luisteraar eigenlijk wel goed ken. En dat blijkt ook wel, want toen die... Toen dat afscheid naderde, ik kreeg ontzettend veel reacties van mensen waarbij je toch een soort onderdeel van hun ochtendritueel bent geweest. Ja. En mensen die echt een beetje in verwarring waren. Ja, wat moet ik nu? Ja. En ik wist natuurlijk wel een beetje dat het zo was. Maar dat ik blijkbaar met mijn stijl en mijn toon en de manier waarop ik het doe, met af en toe dus een knipoog, maar serieus waar het moet. Toch een beetje indruk heb gemaakt. Ja. En dat mensen dat gingen missen, dat vond ik wel heel mooi. Ja. Ja. En dat is ook een beetje waar Max voor staat. Ik kende Jan al best wel een tijd. Ik heb een tijd het mediaforum gedaan voor KRO-NCRV. Ja. Dan was hij een van de gasten. En ik ben hem ook wel eens op het Mediapark dan tegengekomen. En dan stopte hij met die grote auto van hem. Ja. Draaide het raampje naar beneden. En zei hij van, jij moet bij ons komen werken. Zei hij al een paar jaar geleden al. Maar ik heb eigenlijk Max altijd wel hoog gehad. En ook omdat ze met liefde al die programma's maken. Dat geldt, dat merk ik nu ook. Hè, nu ik daar zelf achter de schermen bezig ben. Dat is gewoon liefde. Voor dat hoor je tv, al maar ook voor de radio. Ze willen daar echt wat van maken. Ja. En dat was voor mij wel een belangrijke reden om daar naartoe te gaan. Ik denk niet dat ik naar iedere omroep was gegaan. Nee, en nu in de middag in plaats van de ochtend. Ja. Dat is wel even wennen, begreep ik. Zei het net nog. Van het slecht te slapen. En... Het gekke is dat mijn lichaam opeens nog steeds zegt, maar dat is ook niet zo gek. Volgens mij is dat ook met een relatie. Als je stopt, dan heb je altijd nog een paar maanden, jaren naweeën van zoiets. Nou, dat is met dit eigenlijk ook wel. Ik heb dat nu 6 jaar gedaan. En ook daarvoor trouwens al een tijd nog. En
mijn lichaam zei van de week ook weer een paar keer van midden in de nacht van ja, je moet je er niet uit of zoiets. Ja. En, terwijl het nu niet meer hoeft. Ik heb in feite nu een vrij overzichtelijke dag, maar eigenlijk een beetje een werkdag, zoals heel veel mensen, van 9 tot 5, 6, zeg maar. Vroeg op was misschien wel een nadeel, hoewel ik kon er vrij goed tegen. Maar ja. Je hebt wel een hele overzichtelijke dag. Hey, in de ochtend moet je even aan de bak. Het is de publieke omroep, oefenloos vergaderen na afloop. En dan op een gegeven moment mag je een keer naar huis. Nou ja, je eet nog een broodje en dan ging ik meestal een soort siestaatje doen. En dan had ik eigenlijk de hele dag nog voor me. Smiddag, 's avonds, ik ging best wel laat naar bed dan. Ook omdat je gewoon al die... Ja, die programma's, die praatprogramma's nog eens een beetje wil zien. Als er wat gebeurt, wil je toch weer dat meekrijgen. Niet achteraf het gemist hebben of zo. Wat voor jongen was je eigenlijk voordat je op de radio kwam? Was jij zo'n jongen die op je zolderkamertje al heel erg radio speelde? En dat daar terecht wilde komen? Ja, het is grappig. Wij hebben het laatste... Ik werd geïnterviewd door de perstribune op NPO Radio 1, dus ook een programma van Max. Ik moest daar dus eigenlijk mijn eerste moment, radiomoment opgeven. En ik weet nog dat ik als jongetje heel vaak luisterde naar Rauwfase. Dat was een programma op woensdagavond, toen nog op Hilversum 3 gepresenteerd door Hans Wijnands. Ja, en ik vond dat, ik luisterde sowieso, ik was toen, weet ik veel, 4, 5, 6, 7 jaar, zoiets. Bij ons staat Hilversum 3 heel vaak aan. Ja. Dus alle grote namen van toen, Felix Meurders, Frits Spits, Ferry Maat, Leo van der Goot was een grote held van me. Alfred Lagarde, niet te vergeten. Ja. Maar dat programma op woensdagavond was eigenlijk een beetje een atypisch programma voor Hilversum 3. En ze deden daar eigenlijk een beetje de speldachtige, absurdistische dingen in. Waarvan als je er naar luisterde, dacht je van, is dit nou echt of... Ik herinner me een man die dan door Rijkswaterstaat was ingehuurd om files te veroorzaken, zogenaamd. Nou, een heel serieus interview, maar het was ook wel grappig. Dan draaide altijd goede muziek. Want dat was echt een programma waarvoor ik woensdagavond naar boven ging, naar mijn slaapkamer. En dan ging ik daar 3 uur naar zitten luisteren. Ja. Nou, dat is een van de eerste dingen. Ik herinner me ook nog van de VPRO-radio. Die stuurde dan een aantal verslaggeversteams de wereld in zonder geld. En die moesten zo ver mogelijk zien te komen. Ja. Ik vond dat echt als jongetje fascinerend. En ik had een buurjongen die was dan op zijn zolderkamertje ook bezig met een beetje piraatjes spelen. En daar is het eigenlijk wel een beetje begonnen. Daar is het begonnen, ja. Toen dacht jij van, ik wil ook wel bij de radio. Nou ja, ik hoorde die stemmen en dat geluid. En kijk, toen hingen er nog niet allemaal camera's in studio's. Ik ging als jongetje ook wel hier naar Hilversum. Ik kwam dan uit het noorden en dan had je uit de Avro-bode, hadden mijn ouders geloof ik, een klein fotootje van hoe Frits Spits er dan eigenlijk uitzag. Maar je wist het eigenlijk niet precies. En dan ging je hier naar Hilversum en dan zag je die man in het echt. En die had een hele hoop haar en was heel druk. En stapte je dan wel op hem af en zei je van, ik wil dit ook? Ja, was jij wel assertief, zal ik maar zeggen? Ja, nou, het was zo dat de Trost op 50 had toen gast-dj's. Die mochten dan die overzichtjes voorlezen bij Ferry Maat. Daar had ik me ook voor opgegeven. Ik draaide toen plaatjes in een discotheek. Ja, hoe oud was ik toen? Ik denk 15, 16, zoiets, weet ik het. En ja, ik werd dus uitgenodigd om daaraan mee te doen. En ging dus naar Hilversum. En toen Ferry Maat had die Trost op 50, het duurde tot 6 uur. En ik vroeg aan hem van, ik zei, komt Frits ook in deze studio? Ja, die komt er zo aan. Reclame liep al. Ik zei, maar denk je dat ik ook mag blijven kijken? Dat vind ik wel leuk. En ineens stormde er om de hoek die man met dat vele haar. Toen nog dat vele haar. Ja, en het platenkoffer in zijn één hand. En een stapel van die cards waar die jingles op stonden in zijn andere hand. En die ging daar zitten. En echt een minuut voor tijd. En riep nog even, hallo, welkom. En ik zat daar met open mond natuurlijk bij te kijken. Dat vond ik echt fantastisch. Ja. Maar wilde jij dus eigenlijk niet gewoon dj worden? Nou ja, heel vroeger wel. Ik heb dat ook wel gedaan hoor. Zeker op piratenstations en wat ik zei in discotheken. Kijk, er wordt altijd best wel wat geringschattend over gedaan. Ik moet eerlijk zeggen dat ik daar in die discotheek... Ik was in Hogeveen, een vrij grote dancing. En daar kwamen ook heel veel mensen uit de buitendorpen. Jongens die flink innamen over het algemeen. Dus die waren goed voor de omzet. Maar ja, die sloegen er ook wel eens een keer op los en zo onder elkaar. Als iemand weer met een schuin oog naar een ander zijn vriendin had gekeken. Je leerde daar ook wel een beetje omgaan. En dan kwamen ze soms ook bij mij en dan wilden ze een bepaalde plaat graag horen. En je leert ook een beetje met mensen omgaan. Je leert spreken voor een microfoon. Ja. Dat deden we toen nog. Dus daar begint het allemaal wel mee. En heel vroeger heb ik dat ook wel eens gehad. Ik heb ook wel eens de kans gehad om
misschien die stap te maken. Maar ja. Ik dacht ook, ja, een beetje een opleiding. En ik deed al dingen voor de schoolkrant. En, dus journalistiek dus vond ik dat ook dat journalistieke, dat ja. Trok je toch uiteindelijk wat meer? Ja, uiteindelijk, kijk, je wordt ook wat ouder. Ik voetbalde toen ook nog best op hoog niveau. En je moet op een gegeven moment moest ik daar een beetje tussen kiezen. Waar voetbalde je? Ja, bij Hoogeveen. Okay. Ik zat op een gegeven moment bij de A-selectie. En ik heb nog een keer Drentse selectie gespeeld. Ik was keeper altijd. Maar dat, op een gegeven moment dacht ik al wel, ja, dat is het gewoon niet. En toen ging ik een beetje plaatjes draaien en zo. En dat vond ik ook leuk. En nou ja, af en toe is ook een beetje radiootje spelen. En ik heb uiteindelijk die school voor journalistiek erbij gedaan. Ook ja. Omdat dat gewoon een hele mooie tussenvorm was. En daar, ja, daar, je wordt op een gegeven moment ook wat ouder. En dan, en ja, dat fenomeen van echt zo'n pop-dj, dat ben ik niet meer. Nee. Dus toen maar ik heb wel voor Radio 2 ook wel dingen gedaan op dit vlak. En ja, het zit er altijd nog wel een beetje in. Dat de muziek blijft toch wel trekken? Ja, ook dat vind ik zeker leuk. Wij draaien ook nog steeds muziek ook. Sommige mensen vinden dat niet kunnen op Radio 1, maar we doen het wel. Dat is eigenlijk door de zender ook bepaald. Ja. Ja, en als ze dan toch een plaatje moet draaien, dan vertel ik er ook maar wat over. Precies. Dat het ook onderdeel van je programma wordt. Niet erg. Nee. De derde stelling. Uiteindelijk zou ik ook wel graag op televisie willen. Nou, daar kunnen we heel kort over zijn. Sowieso niet graag. Kijk, als er een mooi plan ligt, of ja, ik heb zelf misschien nog eens een plan wat zich leent voor tv, dan zou ik het zeker niet nalaten. Maar het is totaal je hebt geen ambitie. Nee, totaal niet. Nee. Nee. Prettig nee. Op de radio. Ik vind de radio het allerleukst, omdat je ja, daar kun je gewoon. Je hebt gewoon veel meer tijd om dingen te doen. Kijk, ik kijk natuurlijk ook wel eens naar Op1 en al die talkshows. En je ziet gewoon. Je kijkt daar natuurlijk ook als maker naar. Je ziet gewoon wat er achter het schermen speelt. Hoe de redactie heeft bedacht van nou, dit mag ongeveer 5 minuten duren. En, ja. En dan zie je sommige presentatoren daarmee worstelen van verrek, ik zit al op 4 minuten en ik wil eigenlijk nog 5 vragen stellen. Dat kan dan allemaal niet, want we moeten door. En dat is bij ons in zekere zin ook wel een beetje. Maar we hebben gewoon iets meer ruimte. En ja, je kan gewoon op z'n Jan Boerenfluitjes het ook doen. Ja. Er komen veel minder mensen bij kijken. Nou, ik vind het trouwens wel hulde. Want we zitten hier gewoon met z'n tweeën. Met nog iemand achter de schermen. En dat precies. Is het. Ja. En we maken ook tv. Dus het kan wel. Het gewoon. Kan zeker. Ja. Hey, wat wil je bij Max of nog doen wat bij de NOS niet kon? Nou, nee, niks te nadelen van de NOS. Prima organisatie. Ik heb dat ochtendprogramma 6 jaar lang gedaan. Ja. Had ik ook nog moeiteloos nog 1 jaar kunnen doen of 2. Maar het is ook wel zo dat je zit dan in een bepaalde hete nieuwsstroom voortdurend. Ja. En daar komen op een gegeven moment ook herhalingen in. En je moet, vind ik, voor jezelf het spannend houden. Sowieso moeten de mensen niet gaan denken van hij doet het een beetje op een achternamiddag. En het speelt het interesseert hem allemaal niet zoveel meer. Dat moment moet je altijd voor zijn. Ik kan hier bij Max gewoon, in ieder geval in dit programma, ook wat meer de diepte in. Eens een keer een zijpad bewandelen. We kunnen wat langere gesprekken doen. Ja, en verder heeft Max een ruime radioafdeling. Radio 5 zijn we veel vertegenwoordigd. Ja. Dus daar zou ik ook weer een beetje. Ja, een keer wat plaatjes kunnen aankondigen, eens een keer invallen. Zou jij, ja, die ambitie heb je wel. Ja, je zou toch wel wat meer echt muziekprogramma's willen maken, presenteren. Ja, er ook bij. Maar goed, tegenwoordig heb je natuurlijk de podcast waarmee iedereen heeft tegenwoordig een eigen podcast. Nou, daar hebben we ook wel wat ideeën voor liggen. Dus nee, eigenlijk is dit het instapmoment. En daar gaan we ons eerst op concentreren. We zijn nog maar net begonnen natuurlijk. Ja. En we kijken gewoon wel. Zo heb ik eigenlijk altijd in het leven gestaan. Nooit te veel gepland van over 5 jaar moet ik dit of dat. En ja, er komt altijd wel weer iets. Of je ontmoet weer mensen die net ook op dezelfde afslag zitten. En dat je samen iets leuks kan gaan maken. Ja, precies. Heb je zelf een voorbeeld op de radio? Ja, ik noemde net al die hele reeks aan DJ's. Hè, maar dat was als jongetje. Overigens later ook. Ik Frits Spits en Felix Meurders, dat zijn echt helden van me. Die ook op vele facetten van het radiomaken actief zijn geweest. Dus niet alleen DJ zijn geweest, maar Felix ook verslaggever natuurlijk bij Langs de Lijn. Presentator van Langs de Lijn geldt voor Frits ook. Wat hij nu doet met de taalstaat, dat blijft een fantastische radiomaker. Maar ik kon ook altijd erg genieten van Rob Tripp op de radio. Die,
toch vond ik heel knap altijd op een hele beschaafde, nette manier. Toch ook af en toe hele filijne vragen kon stellen. Ja, en een goede stem. Ja, fantastisch. Ja. Maar dat had ik ook bijvoorbeeld vroeger met de mensen van Den Haag vandaag bij Met het Oog op Morgen. Dus bijvoorbeeld Kees Zorgdrager. Had ook altijd zo'n hele vriendelijke stem. Maar kon de meest keiharde vragen stellen. Kees Gravendaal vond ik een fantastische verslaggever. En dus de PEX niet alleen maar tot muziekradio. Nee. Maar dat waren wel dingen waar. Maar ook wel toch wel mensen van tv. Bijvoorbeeld. De manier waarop Mart Smeets, die wordt door heel veel mensen ook wel verguisd, maar is volgens mij geen betere verhalenverteller in Nederland dan hij. En hij kon ook dat improviserend presenteren. Daar heb ik echt veel naar gekeken vroeger. Over de grens in Amerika, David Letterman, dat was echt een van mijn helden. Daar heb ik echt heel veel van gekeken, ook hoe hij ook zichzelf durfde te relativeren, maar ook op een losse manier van het ene naar het andere segment in de show kon gaan. En zo zijn er wel wat voorbeelden. Ja, ja, maar nogmaals, dat zijn tv-mensen, maar Jurgen van den Berg heeft geen tv-ambities, voor alle duidelijkheid. Maar goed, nogmaals, kijk, als jij een mooi plan hebt dan, en je zegt, jij bent misschien de enige die dat kan presenteren en ik vind het ook leuk, dan gaan we erover praten natuurlijk. Maar ik heb niet. Maar het is niet zo dat jij zelf een televisie-idee zou hebben van, als ik dat dan nog eens zou mogen presenteren of kunnen presenteren, dan. Kijk, als Matthijs van Nieuwkerk zegt, ik heb die top 2000 dat GoGo nu al eens een keer gezien. Ja? Dat is. Dan komen ze echt niet bij mij. Nee. Maar goed, stel dat het één keer zou gaan gebeuren, dat hij zegt, ik heb het nu zo druk met allerlei andere dingen. Wil jij dat alsjeblieft doen? Dat vind ik een leuk programma. En dan zou ik het nog het leukst vinden om niet eens voor de schermen, maar juist achter de schermen bij die filmpjes betrokken zijn. Precies, dat vind ik interessant. Ja. Maar ik geloof dat intussen half Hilversum voor op één wel eens gevraagd is. Ik ben nooit officieel gevraagd, hoor, laat dat duidelijk zijn. Ik ga mezelf niet belangrijker maken. Maar iemand heeft wel eens in de wandelgangen gezegd van, is dat eigenlijk niks voor jou? Die ambitie heb ik echt totaal niet. En dat is geen valse bescheidenheid, maar dit is gewoon ook mezelf een beetje kennen. Ja. Stelling 4, Jurgen. Tot slot, ooit open ik mijn eigen nachtclub. een nachtclub, ik weet niet hoor. De cocktailbar, geloof ik, hè? Dat is misschien een beter idee. Ja, kijk, die nachtclubs ook, die discotheken waar ik vroeger in draaide en zo, dat bestaat er bijna gewoon niet meer. Die zijn allemaal opgeheven. Ja. Ik ga nog wel eens een keer naar een festivalletje zo. Als het ooit weer kan. Maar hij neemt maar zo'n cocktailbar. Daar heb ik wel eens over nagedacht. Of een eigen leuk eetcafeetje of zoiets. Ja. Ik had laatst met mijn baardkapper. Hadden we een leuk plannetje om inderdaad een soort cocktailbar te beginnen. Dat is dan zo'n speakeasy bar. Daar moet je dan eigenlijk je geheim voor aanmelden. Ja, precies. En dan met twee delen, hemel en hel. En dan in de hemel de zoete cocktails. En in de hel de wat steviger. En hij heeft daar dan ook bij die locatie waar hij zijn baardkapperij heeft, haararchitect, heeft hij zit een paar van die ondergrondse gangen. En daar wilde hij dat dan eigenlijk gaan doen. En dat leek me echt fantastisch gelijk. Met een uitsmijter aan de deur natuurlijk. Ja, zeker. Ja. Op twee misschien. Ja, precies. Ja. Ja. Nou, wanneer is dit jaar voor jou geslaagd? Ja, we zijn net begonnen. De start was mooi. We hadden een mooie primeur. Ja. Een nieuw boek van Gerard Reven dat komt. Dat is ook breed opgepakt gelukkig. Met bronvermelding ook. Dus we hebben ons op de kaart gezet. Ik hang op allerlei snelwegen. Dat is een goede actie van de afdeling communicatie van Max geweest. Met mijn grote hoofd boven de snelweg. Dus ik hoop dat wat mensen naar ons toetrekt. Het is een moeilijk tijdstip, 2:00 middags. Ja. Zit net na de lunch, mensen zijn weer aan het werk. Maar we zijn die uitdaging aangegaan. En ik zou het mooi vinden als dat effect straks te zien is in luistercijfers. Maar die zijn bij de radio om de maand of om de twee maanden. Ja. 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 Dus voordat we die zien, en dat zegt natuurlijk ook nog niet alles. Maar ik hoop dat we daar een keer het verschil kunnen maken. Wanneer ben jij blij met hoeveel luisteraars? Ik geloof dat er nu de potentie is, geloof ik, 268.000 nu. Ja. Dus die zijn er nu al. Ja. Als we daar naar de 350 gaan, dan ben ik al blij bijvoorbeeld. Ja. Dan gaan we er overheen. En dan stijgt het marktaandeel een beetje. Maar ik vind dat we ook gewoon vanuit onszelf moeten redeneren. We willen een programma maken dat wij leuk vinden. Dat bij Max past. En als dat allemaal geslaagd is en mensen weten te vinden, is het helemaal mooi meegenomen. Ja, oké. Okay. Wil je nog wat kwijt? Zijn we nog iets vergeten? Wil je er ergens op terugkomen? Nee. Ik kan er wel achter staan, denk ik. Ja. Ja? Oké, heel goed. Dank voor de uitnodiging. Nou, dank dat je er was. Tot zover BM Talk. Mijn volgende gast is voor uw vraag en voor mij nog veel meer. Tot de volgende keer.